Nou, welkom in Grand Café Walt. Dat we de naam, Grand Café Walt. Ja, zeker. Ja, we zijn hier in het Woudengebied, vandaar dat we dat een hele toepasselijke naam vonden. En vandaar dat we het Grand Café Walt hebben genoemd. Het oude gemeentehuis van Kollemerloon wordt deze dagen in Greven verbouwd. Er komt een Grand Café in het monumentale gebouw. Exploitanten Wiert Visser en Willem Ties sjuggen Kongelsen in Kolm. Wiert en ik komen allebei uit Leeuwarden. Een plaats met enorm veel aanbod. Kolm toch een plek met minder aanbod, maar met heel veel mensen. Er wonen in de omgeving gewoon heel erg veel mensen. En wij hebben het gevoel dat als we hier een Grand Café neerzetten of een concept zoals wij dat voor ogen hebben in samenwerking met de stichting, dat dat absoluut kans verslagen heeft. Als je bij binnenkomst naar links gaat, dan zie je hier de achterkant. Daar hebben wij de bar bedacht. En het leuke aan de bar is dat wij een heel oud element, oude schotten, hebben gebruikt voor de voorkant van de bar. Dus dan bij de bar krijg je dat hele monumentale indruk, zeg maar. Het is de bedoeling dat er ook een soort van huiskamer realiseerd wordt. 13 inwoners, maar ook cliënten van zorginstelling Talent welkom binnen. Daarom is ook een Europese subsidie verboen. Het Grand Café in Kolm maakt takomier maait die het kleerwezen. Maar de exploitanten houden een slag om de jerm. Op het moment dat je een herbestemming aan zo'n mooi oud pand wil geven, dat dat gewoon enorm veel behelst. Je zit met restauratiewerkzaamheden en dergelijke. Je moet nagaan dat hier bijvoorbeeld een stucador in het pand heeft gezeten die allerlei monumentale sierlijsten en ornamenten moet herstellen, waar hij weken mee bezig is geweest. Corona heeft daar mee te maken. Op het moment zijn materialen slecht leverbaar. De bouwsector is enorm druk. Dus je zit met wachttijden. Alleen uiteindelijk, kijkend nu naar hoe lang we hiermee bezig zijn, gaat het voorspoedig en zijn ze hard aan de bak nu.